Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de politie vannacht heeft gecontroleerd. Er zijn 2 aanhoudingen verricht. Het heeft allemaal te maken met de politie-inzet in het kader van Satis Est. En dat betekent dat het genoeg is met de criminaliteit op Curaçao en daarom deze controles. Het gebeurde onder meer bij de politiepost in Rio Canario. Er zijn verschillende mensen op een rij gezet om de controles uit te voeren. Zowel personen als voertuigen werden gecontroleerd. Er werd 1 persoon aangehouden in verband met drugs. En bij een ander incident probeerde een chauffeur weg te rijden toen hij zag dat er controles was. Nou, er volgde een achtervolging en uiteindelijk botste de man met zijn auto tegen een politieauto op. Hij is aangehouden omdat hij ook niet over de juiste papieren beschikte. En de politie laat weten dat ze door blijven gaan met de controles. FKP begint met het project Mikas Award. En dat is een groot project en dat heeft als doel om gezinnen met weinig inkomen te helpen om zelf een huis te kunnen bezitten, een huis te kunnen wonen. Er worden maximaal 370 gezinnen in het eerste jaar geholpen. Het is een pilotproject en het programma combineert betaalbare woningbouw, ondersteuning voor verschillende inkomensgroepen, toegang tot financiering en samenwerking tussen de overheid, FKP en private partijen. Het is een ambitieus plan en het is ook nodig als je ziet hoeveel mensen nog steeds op de lijst staan voor een woning. Meer dan 16.000 gezinnen staan op Curaçao geregistreerd om daadwerkelijk een eigen huis te krijgen. Politie roept op om afzettingen te respecteren. Dat heeft de politie gisteren gedaan. Ze doen een dringende oproep aan burgers om afzettingen bij incidenten beter te respecteren. Het komt nog te vaak voor dat mensen de geel-zwarte linten negeren. De afzetting is nodig om sporen te beschermen en de veiligheid van het publiek te waarborgen. Wanneer wegen worden afgezet of het verkeer wordt omgeleid, moeten de instructies van agenten direct worden opgevolgd. Ook door omwonenden, aldus de politie. Man raakt gewond bij vechtpartij. Dat gebeurde gisteren. Toen is een man ernstig gewond geraakt nadat hij tijdens een ruzie op Playa Parasasa met een stuk glas werd gestoken. Het gebeurde om iets na 2 uur 's middags. De politie werd geroepen en toen ze aankwamen zagen ze een man die volledig onder het bloed zat en een ernstige, hevige, bloedende wond ter hoogte van zijn heup had. Ambulance is opgekomen en de man die is naar het ziekenhuis gebracht. Volgens de politie was er eerst een woordenwisseling en daarna ontstond er een vechtpartij en stak de aanvaller het slachtoffer met een scherp voorwerp. De dader zelf was niet meer aanwezig toen de politie aankwam. Dieven sluipen tuin in om te stelen. Dat gebeurde gisterochtend vroeg aan de Druifweg. Toen zag een bewoner dat onbekenden in zijn tuin waren gekomen en daar allemaal spullen van zijn eigen auto hadden gestolen. Het ging onder meer om de voorbumper en beide koplampen. De dieven hadden dus geen angst om in de tuin te komen en daar de zaken weg te halen. De politie heeft de zaak in onderzoek. Onderzoek naar kwaliteitsverschillen tussen botica's. In de periode van 7 tot en met 12 augustus heeft Fondation Pas Consumido verschillende drogisterijen op Curaçao bezocht. Daar werden de prijzen genoteerd van diverse producten die door consumenten op Curaçao het meest worden gekocht. En wat betreft het assortiment kwam Botica Cerrito op de eerste plaats als best gesorteerde drogisterij. Ook wat betreft de prijzen zijn er onderzoeken geweest en daar kwam Botica Cerrito op de tweede plaats. Op de eerste Botica Groot Piscadera. Dan weet u waar u moet zijn. Op Aruba neemt het draagvlak voor toerisme af. Dat blijkt uit een onderzoek die de Aruba Tourism Authority deze week heeft gepresenteerd. De meerderheid van de bewoners staat nog altijd positief tegenover toerisme, maar het draagvlak vertoont een dalende trend. En dat zei de directeur van de van de Arubaanse Tourism Authority tijdens een presentatie voor de pers. Het is een belangrijk signaal wat serieus moet worden genomen. Want het is natuurlijk ook belangrijk dat de bevolking van een eiland als Aruba
blij is met de toeristen die komen. Ook daar zijn er bezwaren, net als eerder hier op Curaçao zichtbaar waren tijdens een manifestatie, waarin mensen vinden dat er te veel voor het toerisme wordt gekozen en te weinig voor de bevolking. De ATA, de Arubaanse Tourism Authority, gaat verder met het onderzoek. En wij gaan even naar een break, want er zijn dadelijk nog meer nieuwsberichten. Quality Services está team completo, sempre apresentar trabalhadores preparados, capacitar e motivar para ajudar a companhia na necessidade. Quality Services está encargado mês por parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, o mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente valora o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Het parlement van Curaçao is vandaag verder gegaan met een vergadering over de ontwikkelingen rond Oryx en Vigor en de ISRA-raffinaderij. Minister-president Gilmar Pik-Pissas heeft verschillende vragen beantwoord. Zoals u weet is eerder dit jaar het contract tussen Toebase en Oryx Vigor beëindigd vanwege het niet nakomen van betalingsverplichtingen. Maar Pissas heeft nu gezegd dat hij niet te veel details daarover kan geven, omdat de advocaten momenteel bezig zijn met de beëindiging van de overeenkomst. En dat betekent dat Toebase nog gebonden is aan vertrouwelijkheidsovereenkomsten. Ook werd er gesproken over het schip Regina, dat de haven binnenkwam en weer verliet zonder problemen, terwijl die op een sanctielijst zou staan. En Pissas heeft daarmee uiting gegeven aan de bezorgdheid van het parlement van Curaçao. En is nog bezig met het beantwoorden van de vragen. Dan gaan we naar Bonaire, want daar vond de eerste dag plaats in de behandeling van de moordzaak die de naam Galapagos heeft gekregen. En dan gaat het allemaal om de moord vorig jaar op Bonaire op Claishonou Domokase, een 15-jarige jongen die voor de deur van een uitgaansgelegenheid is doodgeschoten. Er is 7 dagen uitgetrokken voor deze zaak. Er zijn 10 verdachten. En het lijkt erop dat nog steeds niet duidelijk is wie, tenminste niet bij het Openbaar Ministerie, wie de dodelijke schoten heeft gelost. 10 verdachten. Maandag werden de eerste 3 verdachten daadwerkelijk gehoord. En die zullen de komende dagen er meer worden gehoord. Het is een zaak die de discussie over wapenbezit en geweld onder jongeren bij Bonaire erg in de aandacht heeft gezet. En iedereen op Bonaire kijkt ook uit om achter te komen wat zich precies heeft voorgedaan. Dan gaan we naar Mike de Mesa. Hij ziet toch af van de ministerspost die hij zou kunnen krijgen op Aruba. Het was een soap waarmee Mesa eigenlijk niet minister kon worden, omdat hij niet zou hebben voldaan aan zijn belastingverplichtingen. Na lange tijd is er een akkoord gesloten tussen de Mesa en de Belastingdienst dat hij 2.500 gulden zou moeten betalen en daarmee niet vervolgd zou worden. Dat was begin deze maand. Toen heeft hij enige tijd nagedacht over het feit, wordt hij nou alsnog minister of blijft hij parlementariër? En nu meldt de Arubaanse media dat de Mesa heeft besloten niet toe te treden tot het kabinet. En hij zegt dat hij de Rijkswet Hoffa als een belangrijk struikelpunt ziet. De Mesa is niet eens met deze speciale
regeling die er onder meer voor zorgt dat Nederland meer financieel toezicht op Aruba heeft. En kiest ervoor om als parlementariër, dus in het parlement, deze zaak verder te bekijken en niet minister te worden in het kabinet. Dan gaan we naar een donatie van Curaçao aan Sint Maarten. Curaçao heeft 3 visaggregatievoorzieningen aan Sint Maarten gedoneerd. En dat is een mooi succes, want het project, het FAD-project, is op Curaçao succesvol. Er zijn hier op Curaçao 23 van dergelijke visaggregatievoorzieningen geïnstalleerd. En mevrouw Grisha Heilige-Marten, minister van Toerisme, Economische Zaken, Verkeer en Telecommunicatie van Sint Maarten, heeft eerder aan premier Pisas gevraagd om deze 3 aggregaten te schenken. Dat is nu gebeurd en daarmee is de mooie samenwerking binnen het Koninkrijk tussen Curaçao en Sint Maarten. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want het dodental in Venezuela blijft stijgen. Treurig nieuws, de interimregering van Venezuela heeft het dodental als gevolg van de 2 aardbevingen die 2 maanden geleden plaatsvonden, bijgesteld naar 6.509 doden. En daarmee is het weer hoger dan bij de laatste cijfers. Het gaat om 2 aardbevingen met een kracht van 7,2 en 7,5 op de schaal van Richter, die op 24 juni in het noorden van Venezuela, met name bij de kuststad La Guaira, veel schade aanrichten. Er zijn veel woningen in elkaar gestort of waar onderdelen van zijn afgevallen. Zo zijn er nu meer dan 25.000 woningen als gevolg van de aardbevingen in slechte staat. En er wordt hard gewerkt om de mensen weer woonruimte te geven. En er zijn nog steeds speurtochten onder de puinhopen. Men verwacht geen levenden meer te vinden, maar wil wel de boel opruimen en kijken wat er allemaal nog onder de puinhopen ligt. Treurige situatie. We houden het voor u in de gaten. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook. Allerbeste. Tot ziens. Dag.